Kapster Mirjam Friesema wie maandagmiddag in een paar minuten volboekt om maandagnacht 12 uur. Door de uitlekte maatregels wat de huidige lockdown onbelangt, zeggen een soort klanten nog een kans om de lockdown met kwartknipt hier terug te komen. Friesema hier net voor het dagelijks verwachten dat het sarap ging zo. Ik hier net verwachten dat we nou al tegen moesten. Ik hier verwachten tongens die pas vreed, maar nou nog net. Ben je er dus wel een beetje op voorbereid? Ja, ik hier wel verwachten dat we jij er tegen moesten, maar dit ging net omkomen, jongen. En hoe ga je daarop reageren? Dus ga je het oors die dan ons? Ik jij het om 12 uur op het journaal en toen ging de telefoon ik al. Iedereen die belde wil graag het nog knipt worden. Dus dat werd een lange rij. Hoe lang ben je aan het werk, Joet? Tot jongen 12 uur. Helemaal vol. Helemaal vol. Ja. En hoeveel mensen gaan ongeveer bellen, Joet? Nou, ik denk dat er voor media dat nou wel 20, 30 nog wel bellen. Ja. En die kan al niet te plak? Nee, sorry. Nee. Vol is vol, maar ik denk net. Hoe zie je de communicatief van jou? Nou ja, het is natuurlijk tot 9 januari. Ja. Hoe probeer je ook contact met klanten te houden? Of? Ja. We kennen het iedereen bellen. Nee. Ja, het is te zien hoe het alles gaat komen de komende tijd. De ben aan thuis verskwallen, dus het zal huiswerkmeidje wezen en meer, ja. Dus je wel wat het hier brengt. Een van de klanten die dacht wat te plakken, hier al jaren boekt. Nou, van mij is die de afspraak al, dus dat kwam mooi uit. Maar ja, mijn vrouw die is zo mooi en die baalt wel. Dus maar ja, het in het oors. Heb je geen plakje meer voor haar? Nee, die vol is vol. En ben je ook blij dat die nog op een stoel zitten? Nou ja, gelukkig nog al even. Het wie net heel lang, maar ja, als we nog jouw week wachten, dan wordt het wel een stuk langer. Dus het komt mooi zijn nog even.